PACE. In deze PACE videotutorial gaan we het hebben over ingecheckte bestanden. Ingecheckte bestanden zijn bestanden die met behulp van de incheckfunctie worden gekoppeld aan andere objecten in PACE. Objecten waaraan bestanden kunnen worden gekoppeld zijn documenten, software, post in, post uit en meldingen. We zullen ons in deze PACE videotutorial specifiek richten op documenten. Het inchecken van deze bestanden in PACE levert een aantal voordelen op. Ten eerste zijn de bestanden eenvoudig en op een voorspelbare plaats terug te vinden voor alle projectmedewerkers. Ten tweede kunnen bestanden, in bulk, worden uitgevoerd naar de printer, een netwerklocatie, een FTP-site of een e-mailbericht. Ten slotte vallen de bestanden onder het versiebeheermechanisme van PACE. In de volgende PACE videotutorial, waarin we het versiebeheermechanisme bespreken, zullen we zien dat documenten, in tegenstelling tot post in en post uit, onderworpen zijn aan versiebeheer. Documenten hebben naast een versie nog twee hele belangrijke eigenschappen, namelijk de documentsoort en het onderwerp. Ieder project heeft een eigen lijst met documentsoorten. Veel projecten zijn gestandaardiseerd naar een standaardlijst met zogenaamde T-nummers. Deze gestandaardiseerde lijst vind je terug in de folder bedrijfsdocumentsoorten onder het desbetreffende bedrijf. Laten we beginnen met de registratie van een gebruikershandleiding. We hebben het bestand vanuit Microsoft Word geëxporteerd als PDF-document. Dit is een gangbaar formaat voor het uitwisselen van bestanden met andere partijen. Het documentsoort dat we gaan toepassen, wordt binnen dit bedrijf aangeduid als T16. In de folder bedrijfsdocumentsoorten van het bedrijf, zien we dat T16 in de lijst met standaard documentsoorten is opgenomen. In de folder documentsoorten van ons project, zien we dat T16 niet bestaat, omdat deze documentsoort nog niet eerder is toegepast binnen ons project. We hebben nu een aantal opties. We kunnen de documentsoort zelf aanmaken met het commando create op de documentsoortenfolder. Of, we kunnen het documentsoort dupliceren vanuit een andere documentsoort of vanuit een ander project met het commando create like. Om uniformiteit bij het aanmaken van documentsoorten te bevorderen, geven we echter de voorkeur aan de functie add en remove type. Er verschijnt een dialoog met daarin een overzicht van alle bedrijfsdocumentsoorten van het bovenliggende bedrijf, tenminste voor zover deze nog niet bestaan binnen het project. Er kunnen één, of met de Shift- en Ctrl-toetsen meerdere documentsoorten worden geselecteerd. Waarna deze aan het project kunnen worden toegevoegd. Let op. Voor het bewerken van documentsoorten is de projectsrol vereist. Alle eigenschappen van de documentsoort zijn nu automatisch conform de bedrijfsstandaard ingevuld. Je ziet de code en de naam, dat zijn verplichte velden. Het schabloonrapport is niet ingevoerd. Dat is erg belangrijk. Een schabloonrapport zorgt er normaal gesproken voor, dat PACE zelf in staat is om de inhoud van het document te genereren. Maar wanneer er geen schabloonrapport is ingevoerd, kunnen we voor ieder document van deze soort, één, of soms zelfs meerdere bestanden inchecken. Het gaat dan om documenten die afkomstig zijn uit andere toepassingen, zoals Microsoft Word of E-plan. We gaan nu het eerste T16 document registreren. Dat kan in de folder documenten onder de documentsoort, maar ook in de folder documenten onder het desbetreffende onderwerp. Het onderwerp van een document is het PACE-object waartoe het document behoort. Het kan een apparaat zijn, maar ook een artikel, een systeem, een extra behoefte of het project zelf. Het onderwerp van een gebruikershandleiding is naar alle waarschijnlijkheid een artikel. We maken een nieuw document aan. We zien hier de velden die het document beschrijven. De gebruikelijke term voor deze gegevens is metadata. Bijna alle verplichte velden hebben al een standaardwaarde. Alleen de documentsoort ontbreekt nog. We voeren T16 in als documentsoort. Een volgnummer wordt enkel gebruikt als er meerdere documenten van hetzelfde soort voor hetzelfde onderwerp worden aangemaakt. Bijvoorbeeld een VAT, een HAT en een SAT-testprocedure. Of een quick-startgids en een uitgebreide gebruikershandleiding. Het volgnummer mag ook een korte tekst bevatten. De specifieke aanduiding 1 tot n, in bladnummer, geeft aan dat alle bladen van het document worden geregistreerd onder één documentnummer. Een specifiek bladnummer wordt alleen ingevuld
als ieder blad van een document als afzonderlijk bestand wordt bewerkt en opgeslagen. We zien dat Pace automatisch een documentnummer heeft gegenereerd op basis van de projectcode, het onderwerp en de documentsoort. Ook het bladnummer en het volgnummer worden gebruikt bij het genereren van dit unieke documentnummer. Het gegenereerde nummer zorgt ervoor dat er automatisch een nieuw nummer wordt gegenereerd als een document wordt gedupliceerd naar een ander project of naar een ander onderwerp. Soms bepaalt echter onze klant de documentcodering. Ook worden er soms toegeleverde documenten geregistreerd, welke zelf al een documentnummer bevatten. In deze gevallen wordt een klantreferentie ingevuld. Dit nummer komt in de plaats van het automatisch door Pace gegenereerde nummer. De titel is een belangrijk veld, maar het is niet verplicht. Voor documenten zonder titel gebruikt Pace namelijk altijd de omschrijving van het onderwerp als titel. Uiteraard is het belangrijk dat de ingevulde metadata overeenkomt met de gegevens die in het voorblad of de onderhoek van het document zelf zijn opgenomen. In een volgende Pace video-tutorial zullen we laten zien dat je met speciale Office-schablonen de metadata kan koppelen aan de inhoud van een document. We klikken op OK om het document op te slaan. Het document is nu geregistreerd. Maar het bij het document behorende bestand is nog niet beschikbaar in Pace. We kunnen dit zien op de tab Check-in, Out. We kunnen nu een bestand toevoegen met de functie Inchecken. Klik op het pijltje. Of dubbelklik op een folder om deze te openen. Navigeer tot het juiste bestand is gevonden. En klik op OK. Er wordt nu een gecomprimeerde en versleutelde kopie van het bestand, opgeslagen in een door Pace beheerde opslaglocatie van het project. Er wordt vastgelegd wie het bestand heeft ingecheckt en op welk tijdstip. Nadat het bestand is ingecheckt kunnen alle projectmedewerkers het bestand bekijken met het preview-commando op het document. Tevens wordt het bestand nu getoond in de folder met ingecheckte bestanden. Let op, voor het bewerken van documenten is de conf-man-usersrol vereist. Bovendien moet je, voor het inchecken, uitchecken en bekijken van bestanden, geautoriseerd zijn om bestanden te lezen en te schrijven, in de door Pace beheerde opslaglocatie van het project. Schrijf- en leesrechten op deze zogenaamde CMAN-folder kunnen enkel worden toegekend door de IT-Service Desk, op aanvraag van de projectmanager. De exacte locatie van de CMAN-folder is eventueel te vinden op het projecteigenschappenblad onder archieffolder. Overigens, binnen ons bedrijf zijn aan de meeste vaste medewerkers standaard leesrechten voor alle CMAN-folders van de niet-confidentiële projecten toegekend. Iedere projectmedewerker met de juiste autorisaties kan het bestand weer uitchecken. Dit heeft als doel om het bestand te bewerken buiten Pace. Het bewerkte bestand zal dan op een later moment weer moeten worden ingecheckt. Als iemand een document heeft uitgecheckt, dan blijft het laatst ingecheckte bestand in Pace beschikbaar om te bekijken. Je kunt het bestand echter niet voor een tweede keer uitchecken. Na het uitchecken kan er alleen een nieuw bestand worden ingecheckt door de persoon die het bestand heeft uitgecheckt, of door een persoon met de projectschool. Ook de functie om het uitchecken ongedaan te maken, kan enkel worden uitgevoerd door de persoon die het bestand heeft uitgecheckt, of door een persoon met de projectschool. Deze regels dienen om te voorkomen dat een bestand wordt overschreven, terwijl het door iemand anders wordt bewerkt. Een andere manier om bestanden in te checken, is door deze vanuit de Windows-verkender te verslepen naar het juiste Pace-document. We annuleren de check-in. Op deze wijze kunnen we ook een e-mail vanuit Outlook inchecken. Dat ligt misschien niet heel erg voor de hand, maar het is heel gebruikelijk voor bijvoorbeeld post in, post uit en meldingen in Pace. We annuleren de check-in.
Ook e-mail attachments kunnen op deze manier worden ingecheckt. We annuleren de check-in. Wanneer je een bestand wilt inchecken, en je bent er zeker van dat het document nog moet worden geregistreerd in PACE, dan kan je ook gelijktijdig registreren en inchecken. Versleep hiervoor het bestand vanuit de Windows-verkenner naar de PACE documentenfolder waarin het document moet worden aangemaakt. Het eigenschappenblad voor het aanmaken van een document zal dan verschijnen. Klik op OK na het invullen van de metadata. De documentgegevens worden opgeslagen en het bestand wordt ingecheckt. Je kunt eventueel meer dan één bestand inchecken voor één document. Dat ligt misschien niet heel erg voor de hand, maar het is heel gebruikelijk voor bijvoorbeeld software en meldingen in PACE. Bij documenten zou je bijvoorbeeld kunnen kiezen om zowel het bronbestand als het PDF-bestand in te checken. Je kunt op verschillende manieren meerdere bestanden inchecken. Bijvoorbeeld door een folder te verslepen naar een document. Of door met behulp van de Shift- en Ctrl-toetsen meerdere bestanden te selecteren in de Windows-verkenner, en deze naar het PACE-document te verslepen. Of met de functie Add File, op de folder ingecheckte bestanden onder het PACE-document. Of door een bestand te verslepen vanuit de Windows-verkenner naar de folder ingecheckte bestanden onder het PACE-document. Let op, het maakt dus erg veel uit of je versleept naar het document zelf, of naar de onderliggende folder met ingecheckte bestanden. Versleep je naar het PACE-document zelf, dan worden de ingecheckte bestanden vervangen door het versleepte bestand. Versleep je naar de folder met ingecheckte bestanden, dan wordt het versleepte bestand toegevoegd aan de al ingecheckte bestanden. Als er meerdere bestanden zijn ingecheckt, dan is altijd een van de bestanden door middel van een hartje gemarkeerd als hoofdbestand. Het hoofdbestand is het bestand dat wordt getoond als de preview-functie op het desbetreffende document wordt geactiveerd. In de folder met ingecheckte bestanden kun je vanuit het snelmenu op de navigator het gewenste bestand instellen als hoofdbestand. Ook kan je ingecheckte bestanden weer verwijderen uit PACE met het commando delete file. Ten slotte, bedankt voor het kijken naar deze PACE videotutorial. Er valt nog heel veel te vertellen over documenten. Zo zijn documenten, net als veel andere objecten in PACE, onderworpen aan versiebeheer. Deze, en nog vele andere onderwerpen, zullen terugkomen in een volgende PACE videotutorial.